nog altijd van een miskoor. En dat wij liever met mij van achter van mij. Op een gemeente wat druk. Op een wat een kind wat altijd me gewassen. Maar ik had 4 kinders, 4 meisjeskinders voor hem gehad. En ik had uitgezien naar daar die zin. En ik had hem die wij ik voor hem opgebrengt was. Dat hij gehoorzame kind, oké, wat hij gedaan heeft. Is maar altijd wat nog een jong kind. Maar binnen die huis was hij mijn kind geweest en ik zit tot de 4 uur. Verdien hulle nie om so weg te gevat geweest het nie. Maar die bemissen ze altijd. En ik zal altijd op die foto sê, Ryan, mami mis jou. Ik praat met my. Ik zou dit zeggen, kan iemand nie my kind net weer vir my terug bezorg aan my nie. En dit is zeer niks. Praat op die lijn, ik praat op die lijn. Als ik vastgoed, dan kijk ik op die bouw en dan kijk ik vader. Kan nie dat my kind nie voor my beskryf. Net om my hart te voel, dat is anders as iets van my body wat weggevat is, redelijk maar. Ik ween elke dag ween ek vir my kind.